8, versículo 1 y 2. Matthäus hoofdstuk 8, ¿Ya? vers 11 en 12. Nós estamos papiando em contexto de Daniel capítulo 2. We praten nu uit het context van Daniel hoofdstuk 12. ¿Ya? Pues nós estamos papiando que tu vai de juicio de Bibunan. We hebben het nog steeds over de oordeel van de levenden. Pero mi hermana estimada, en algo sumamente fafelo ora tapapia di e assunto aqui. Maar broers en zussen, er is iets heel, ik zou zeggen, gevoeligs als we het hebben over dit onderwerp. En het boek di Matteo capítulo 8, In het boek van Matthäus hoofdstuk 8. você Jesus acaba de fazer milagre. Jezus had net een wonder verricht. Ele acaba de cura o centurião de o servidor de centurião romano. Hij had een dienaar van een Romeinse generaal net genezen. Então, você não maneira hopi conoscisa, mas não maneira hopi maravilhoso. En op een wonderbaarlijke manier. Ora que o centurião aqui escutei bom que um homem de origem pagano. Je moet begrijpen, deze man heeft een heidense achtergrond. Ja, ela demonstra fé assim, conoscisa assim, a minha é maravilhoso hoor aqui. Ik zou zeggen, hij heeft een wonderbaarlijke geloof getoond op dat moment. Que Jesus a elogiar homem aqui escutei bom, pagano, Jesus está elogiar fé que está demonstrada em Cristo. Dus luister goed. Jezus heeft hem als een heiden gekozen als een voorbeeld uit geloof. Ok? Anteore, depois que Jesus acaba de elogiar. Nadat Jezus hem gekozen had. Depois que Jesus acaba de dizer que ani den su pueblo não mir fé assim. Nadat hij had gezegd dat niet eens in zijn volk heeft hij zo'n geloof gezien. Escuta bom que Jesus está bisa de versículo 1 e 2. Luister goed wat Jezus zegt in vers 11 en 12. Na me lees versículo 10 também. Ik zal 10 ook lezen. Eta bisa awor ora Jesus atende esaki. Ela queda admirar e abisa snan kutaba ta seguir. De verdade me tabisa boso. Me não arranha nenhum gente na Israel com fé assim grande. Versículo 1. Vers 11. Mita bisaboso, ku hopi lobini for di oriente e for di occidente, e não lo sinta na mesa junto com Abraham, Isaac e Jacob, den reino de cielo. Mas escuta boa. Luister goed, broers en zusters. Versículo 12, está fácil. Vers 12, daar komt het. Ma eunang di reino lo guardo tirar den escuridade para fora. Den el lugar lo tinkico. Lloramento e mordimento ribagente wanturato. Wacht even. Jesus está elogiar a fé de homem de origem pagano. Jezus kiest een man met een heidense afkomst. Ja, pero después, ora que llega na birth de su pueblo mes etabisa, que yunan di reino lo guardo tirar pa fo. Maar wanneer het komt tot zijn eigen volk, zegt hij dat de kinderen van het koninkrijk naar buiten werden gegooid in de duisternis. Ja? Ja? E di hopi lo bin voor di oriente e voor di occidente. Hij zei, velen zullen van het oosten en het westen komen. Inang lo sinta junto ku Abraham, Isaac e Jacob. En ze zullen samen zitten met Abraham, Isaac en Jacob. Nang lo comparti e mesmo mesa ku Abraham, Isaac e Jacob. Ze zullen dezelfde tafel delen met Abraham, Isaac en Jacob. Inang lo sinta come junto ku homem nang En ze zullen samen met deze mannen eten. Pero yunang die reine di nang lo guardo tirar pa fo. Maar de kinderen van het koninkrijk zullen naar buiten gegooid worden. Dus mientras que tin gente nang kutat bini for di oriente e occidente. Dus terwijl mensen komen uit het Ja. oosten en het westen. Ting twee richtingsverkeer tatu lugar. Er is sprake van een tweerichtingsverkeer. Gente ta bin adeng. Mensen komen naar binnen. Mientras que otro ta bai pa fo. Terwijl anderen naar buiten gaan.
Rumanang stima, ekos aqui tá de seriedade vital. Broers en zusters, dit is van vitale belang. Nota enquanto kubot adventista pa 30 bin, nothing ekos e nothing nada de haber. Het heeft niks te maken met het feit of je nou 30, 40, 20 Breaking jaar news. Adventist bent. Ting gente que tá viniendo voor die punto ng cardinal. Er zijn mensen die komen van de andere kant. Je pregunta ta, En de vraag is, abo lo mantene bo lugar? zal jij je plek behouden? Paso nang si tabini, kumente determina kunanke ta parti jetou. Want zij komen vastbesloten dat ze deel willen zijn van de kudde. Romano, nami explicava un cos. Broers en zusters, ik ga je wat Durante a uitleggen. entera historia del pueblo de Dios, Gedurende het hele verhaal van de volk van God, e gente nang ku Dios ti ma problema kune tes nang di su pueblo mes. de mensen waar hij het meeste hoofdpijn mee heeft, is zijn eigen volk. Es nang ku ta mas obstina, De cabet duro. mensen met een hardhoofd, ze zijn koppig. Ja? Tes nang ku ta padenka abadenye kura. Zijn de mensen die al binnen zijn. Ja? Pero laganos break koki down un tiki. Maar laten we het een beetje afbreken. We gaan in details. Kiko tahasi, of lami puntra sineki. Laat me het zo vragen. Kiko e hende nang ku ta bin voor die Oriente y Occidente. Wat? Nou, Kiko nang ting en común ku Abraham, Isaac y Jacob. wat hebben de mensen die uit het oosten en het westen komen in een gemeenschap of hetzelfde met Abraham, Isaac en Jacob? Kuta duna nang e derecho pa sinta junto kunang den e reino de Dat cielo. zij het recht hebben om samen met hun te zitten in het koninkrijk van God. Ja? Ando akunda por nada Jesus ta menciona Abraham. Het is niet voor niets dat Jezus Abraham No opnoemt. sei? Abraham ta bin prome. Abraham komt als eerst. Pero tenemos Bible na rato e mostravo algo más de Abraham. Hou je Bijbel even bij de hand. Ik Van ga je nog wat rato na laten zien. Mateo capítulo 1. We gaan naar Matthäus hoofdstuk 1. Ando después nós ta bin back na Mateo capítulo 8. En dan komen we terug naar Matthäus hoofdstuk 8. Ja, nós ta começar a ler foi versículo 1. We beginnen bij vers 1. Matthäus 1 vers 1. Ja? Aqui nang nós ta a genealogia de Jesucristo. Hier vinden we het register van Jezus Christus. Tene bom que tabisa. Kijk goed wat hij zegt. Etabisa e book de genealogia de Jesucristo. You homber de David, you homber de Abraham. Waka worku que genealogia ta começar. Kijk met wat het begint. Etabisa Abraham a engendra Isaac. Het zegt, Abraham was de vader van Un Isaac. pergunta de com e genealogia que ta começar com Abraham. Waarom begint zijn achtergrond van zijn voorouders met Abraham? Ja? Nós conhecemos Abraham como tata de fé, Wij verdade? kennen Abraham als de vader des So, geloofs. a genealogia aqui de Jesucristo, Dus deze hele lijst van zijn voorouders, eta consisti, het bestaat uit, escute bom, Luister eta goed. consisti solamente de ehendenan kuta de fé de Abraham. het bestaat alleen uit de mensen die dezelfde geloof hebben of delen als Abraham. Escuta, Luister goed. de genealogia aqui, En deze Ja. hele lijst van voorouders Mateo hasta quebra regla nan judeu. had Matthäus zelf de Joodse regels gebroken. Passou uno tem muenan de genealogia aqui. Want één, er staan vrouwen tussen. E não solamente mulher, pero muenan de origem pagano também. Maar ook niet alleen vrouwen, maar vrouwen met de heidense achtergrond. Tapa sombra, romanstima, Want broers en zusters, pa motivo de fé kuna demonstrar, eigenlijk door het geloof die ze getoond hadden, ja, nanga demonstrar kunanta de genealogia of de simia de Abraham. hebben ze laten zien dat ze afstammelingen zijn van Abraham. Abraham ta tata di tour, namiame, di tour hende nangu bota mira de genealogia. Abraham is eigenlijk, wat we zeggen, de vader van al deze mensen
Dus een lijst van de voorouders. Vai iba na Jesus. Helemaal terug tot Ya, Jezus. que me andi com outra palavra, Met andere woorden, é fé de Abraham, het geloof van Abraham tá é fé de Jesus. is een geloof van É Jezus. fé de Jesus, Geloof van é Jezus fé de Abraham. is Que een me geloof andi van Abraham. esnanco tá bini for de Oriente e Ocidente. Dus de mensen die van het oosten en het westen komen, Nanting é mesmo fé com Abraham, Isaac e ze Jacob. hebben hetzelfde geloof als Abraham, Isaac en Jacob. Agora, que conta fé? En nu, wat is geloof? Com fé tá opera. Hoe werkt geloof? Ja? Escreve op papel. Schrijf op je blaadje. Romano nan capítulo 10, versículo 10. Romeinen hoofdstuk 10, vers 17. Ja? Romano capítulo 10, versículo 17. Romeinen hoofdstuk 10, vers Ja? 17. Nós não temos nem buscar de Bijbel. We hoeven het niet eens op te zoeken. Para sobra, não saca a feika be aqui também. We weten Ja, al maar wat er komen gaat. Ja? É apóstolo Pablo também, sabe? Wat zegt de apostel Paulus? Para sombra fé também door de Kiko, Want geloof kwam door door de tendimento. door het horen. Tendimento de Kiko. Horen van wat? Tendimento de palavra de Cristo. Door het horen van het Que men woord van com outra Christus. palavra, escuta bom, com outra palavra, Luister goed, dus met andere woorden. nós acabamos entendendo hoje. We hebben net gehoord. Deus, Duw. Oh ja, duw. não é verdade? Deus, Duw. Deus não sabe o que piedra tá move. God heeft niet gezegd dat de steen zal wegschuiven. Ah, que piedra tá lora. Of dat het E di wegschuift. cubo Deus. Hij zei, duw. Ja? E tem hora Deus portanto dá uma instrução que para mim cubo tá passe insignificante of dumb. Soms geeft God ons instructies die voor ons gewoon, het lijkt alsof het niet belangrijk is of het is dom. Pero é hecho que Deus avise, Maar het feit dat God het alleen gezegd ora heeft, que nós hasie, wanneer wij het doen, esta vira acto de fé. wordt het een daad uit geloof. Que men com outra palavra ora é feita dependiente de que Deus está verwacht dibo. Dus met andere woorden, geloof hangt af van wat God eigenlijk van jou verwacht. Não é verdade? Waar of niet? Fé também door de entendimento. Geloof komt door horen. Ora que Deus avisava, hasie mané el avisava. Als God zegt doen, moet je doen precies hoe hij heeft gezegd om het te doen. Weet je bem? Nu komt het. Den é voz de Cristo, den evangelho eterno. In de stem van Christus, in de eeuwige evangelie, Deus alleen out e debernan ku eke para su pueblo perform. Laat me llamar assim. God heeft uitgestippeld wat hij verlangt van zijn volk dat ze moeten doen. Minopo bij den detalhes kubo di ture deberne. Ik kan niet in elke detail gaan van alles wat hij van ons Pero mi por vraagt. bisabu si ave me inta. Wat ik je vanochtend wel kan zeggen is Ku algum de nós dat sommigen van ons nós ta aceitar certo condição não. accepteren we bepaalde voorwaarden. Pero certo não ku nós ta aya ku no e koi minta machaku ne Maar- nós ta pone banda. Maar die anderen, waar we het niet echt mee eens zijn, zetten we gewoon aan de kant. No lubida Vergeet niet ku den e evangelho eterno. dat in de eeuwige evangelie, E apóstolo Pablo tabisa zegt de apostel Paulus, ku den e evangelho e justiça de Deus ta sinta. in de evangelie zit de gerechtigheid van Jezus, van God, sorry. Ja, e romana estima e justiça de Deus aqui tabisa nós. Broers en zusters, de rechtvaardigheid van God, zegt hij ons, Eta word revelar de fé para fé. wordt het bewezen van geloof naar geloof. Nós nota receber e justiça de Cristo We ontvangen de gerechtigheid van Jezus Christus niet se nós não demonstrar e fé de Abraham. als we het geloof van Abraham niet laten zien. Ja? Ja. Laga nós bangwa que meni com eta funciona. Laten we kijken hoe het werkt, hoe het functioneert. Vira comigo de boek de Lucas capítulo 13. We gaan naar het boek van Lucas, hoofdstuk Ja? 13. Nós te lesa primeiro versículo 29 We lezen eerst vers 29 e acaba nós te lesa versículo 24 en adelante. en daarna lezen we 24 en gaande. Para nós falar que contexto de versículo 29 aqui. Zodat we het context van
vers 29 kunnen begrijpen. Y para nos por lenke tambe ku e tema ku nos abinta papia over DJ. En dat we het kunnen linken aan het thema waar we het nu over hebben. Ja, Lucas capítulo 13. Lucas, hoofdstuk 13, vers 29. Tende bonki Jesus tabisa. Kijk goed wat Jezus zegt. Versículo 29. Vers 29. Ja. E tabisa, inang lobini for di pariba y pabaw. Y for di north y zuid. Y lo sinta na mesa den el reino de Dios. Ja? Dan lo que Jesus acaba de dizer hoy de Mateo, ¿no verdad? Dat is precies wat Jezus ons net in Matthäus had gezet. Pero Waarom en niet? qué contexto Jesus avisa e con aquí. Maar in welke context had Jezus dit gezegd? Versículo 24. Vers 24. Tende bom. Luister goed. Esta avisa y el avisa nang ha si tu esfuerzo pa drentador de portas mal. Pa sobra hopi mi tabisa boso, lo busca pa drenta y lo no por. Versículo 25. Vers 25 nu. Una vez que cabez de cas lanta y así Kiko. ¿Será Kiko? Wat gaat hij doen? Será e porta. Om de deur te sluiten. ¿Ya? Una vez que cabez de cas lanta y será e porta. Eenmaal de heer des huizes opstaat om de deur dicht te doen. Kita pase ore tabisa. Wat gebeurt er dan? Nang lo queda para pa fo. Zullen ze allemaal buiten blijven staan? ¿De verdad? Waar of niet? Ahora, ora que nos tende que e cabez de cas lanta será e porta. Als wij horen dat de heer des huizes opstaat en de deur dicht doet, Que começou a tabin na nos mente. wat komt gelijk in jouw gedachten? ¿Ya? Nos papiano aquí nang lenguaje de juicio investigativo. ¿De verdad? We hebben het nu over het context van, laten we zeggen, de oordelende onderzoek. Daniel capítulo 2 versículo 1 tabisa. Daniel 12 vers 1 zegt, Ahora, dengue tempo in die tijd Miguel e prens kuta proteja e yu hombre nandi bo pueblo la sikiko lanta. E versículo aquí tabisa, ora que cabez de cas lanta y se reporta. Dus in vers 12, hoofdstuk 12 vers 1 zegt hij, Michael de prins zal opstaan. Op dat moment zal hij opstaan. En de tekst waar wij het over hebben is, de heer des huizes zal opstaan en de deur dicht doen. Lanta y se reporta. Hij zal opstaan en de deur dicht doen. Ora con Miguel lanta, Wanneer Michael opstaat, ta indicación que su trabajo acaba de cielo y arriba. is een indicatie dat zijn werk in de hemel afgelopen is. E cabez de cas elo lanta y se reporta. De hoofd des huizes zal opstaan en de deur dicht doen. Ta e momento Op dat moment que Cristo lo alonlinha zal Christus een lijn trekken. y es un kuta sushi ta queda sushi. Degenen die vies zijn, zullen vies blijven. Vuil Es zijn, un vuil kuta blijven. limpi ta queda limpi. Degenen die schoon zijn, zullen schoon blijven. E porta lo será. De deuren zullen sluiten. Que me digo otra palabra, den e versículo aquí, Met andere woorden, in deze verse, Cristo ta iba nos don tu encerramento de porta de gracia. brengt Christus ons helemaal naar beneden, naar de deur, die zal sluiten voor gerechtigheid. Anteore tabisa, En dan zegt hij, e ore e tabisa, de versículo 25, in vers 25, vos solo para pa fo y bati na porta avisando, Señor, abri pa nos. E ore lo contesta y bisa, minosa di una bosota. E ore vos solo kumisa bisa, nos a come y bebe dembo presencia. Y boasinha e hendenan den nos cayanan. Y el obisa, mita bisa boso, minosa di unda bosota, bai for dimi, bosotur hasidonan di maldad. Awo di con Jesus ta menciona of ta bisa e palabra ng aki. waarom zegt Jezus deze woorden? Di con e no conocenan. Waarom kent hij ze niet? Kiko nang no ting Wat que no hebben- conocenan. Wat hebben ze niet dat hij ze niet kent of herkent? Ja? Kinanga hasi que no conocenan. Wat hebben ze gedaan dat hij ze niet kent?
Ja? Nami bustra. Ik zal je laten zien. Vira come. Ga met me mee. Nai mostrar o kiko nang ahasi of nang nothing. Ik zal je laten zien wat ze hebben gedaan of wat ze niet hebben. Denga boekje di Romano nang capítulo 8. In het boek Romeinen 8, Nos text clave está in versículo 9. onze duidelijke tekst is in vers 9. Pero para nós forranha vista mais melhor de versículo 9, Maar om een betere beeld te krijgen van vers 9, nós te lesa algum versículo nang mais começando no versículo 6 lá que nós põe. No, versículo 5. we beginnen bij vers 5. Eta bisa pa sobra esnang kuta según e carne, ta fija nang mente ribe cosnan di carne. Mas esnang kuta según espírito, riba e cosnan di espírito. Pa sobra e mente fijar ribe carne ta morto, mas e mente fijar ribe espírito ta vida e paz. Pa sobra e mente fijar ribe carne ta enemistad contra Dios. Pa sobra e não ta somete su mes na lei de Deus. Como que e não ta capaz para se sei tampouco. Es nan kuta den carne, não por agradar a Deus. O versículo 9 também. Nu komt vers 9. Sin embargo, vos não ta den carne, sino den espírito. Se de verdade espírito de Deus ta viva den vosso. Escucha, Luister goed. mas se gente não tem Kiko, Maar wat? Espírito de Cristo, De geest van Christus. e não está pertenecendo a Ele, e ora está óbvio que e não por conhecê-lo. Het is duidelijk dat hij je dan niet herkent. Cristo não pode identificar seu mês cubo. Christus kan zich niet identificeren met jou. Pa sombra não tem seu espírito. Want je hebt zijn geest niet. De facto, ora que feite, nossa papia de tem espírito de Cristo. Als we het hebben over het geest van God hebben. Espírito eita trece algum coisa cune. Die geest brengt een paar dingen met zich mee. Pablo também diz em Galátios 5 agora é fruta de espírito tá Kiko. Paulus zegt in Galaten 5, de vruchten van de geest is of zijn. Tu reconhece que está mencionando, Alles ¿verdad? wat hij daarna Pero opnoemt. tem palavra bisa Maar in één woord gezegd. espírito tá trece é caráter de Cristo. De geest brengt de karakter van Christus. Ja? Ja. Eta trece é justiça de Cristo. Hij brengt de rechtvaardigheid van Christus. E den quadro ora que nós tem espírito de Cristo. En in die opzicht, als we een geest van Christus hebben, Cristo por visa, kan Christus zeggen, essa aqui tá de milhona. deze is een van mijn kinderen. Essa aqui tá de mi servidora. Dit is een van mijn Pa dienaren. sombra e tem mi espírito. Want hij heeft mijn geest. Não é verdade? Waar of niet? Agora, Nu, se essa aí tá sina, als dat zo is, que Cristo não pode identificar o pastor, não tem seu espírito, dat Christus jou, zich niet met je kan identificeren, want je hebt zijn geest niet. lá nós vai tique mais profundo de assunto aqui. Laten we dieper erop ingaan. En Juan capítulo 8, In Johannes 8, diz-me sabe quanto tempo mais me tem. zeg maar hoeveel tijd ik nog meer heb. Ja? Oké. Ja. Juan capítulo 8. Johannes 8, hoofdstuk 8. Jesus estava tendo discurso of me obisa discussão com o Diunan. Jezus had een discussie met de Joden. E você Jesus pronunciar alguma palavra nan fuerte, Hij had een paar krachtige woorden uitgesproken. ja? Nang di kwenti nanta Judi Abraham, Ze hebben gezegd, ze zijn kinderen van Abraham. ja? Jesus explica nang algum coisa nang. Jezus had ze bepaalde dingen uitgelegd. E den versículo 39, En in vers 39, of lagami lesa versículos 37 também. ik zal 37 ook lezen.
Jesus di kunang misa kuboso da descendiente di Abraham. Ja? Descendiente biológico di Abraham. Jezus zei tegen hun, ik weet dat jullie afstammelingen, biologische afstammelingen zijn van Abraham. Sin embargo, boso ta buscami pa mata. Maar toch proberen jullie mij te vermoorden. De verdad? Waar of niet? Pa sobra mi palabra no taya lugar den boso. Want mijn woord vindt geen weerklank bij jullie. Mita papi kosnang kumi amira cerca mitata asina boso tambe hasi asina boso tambe ta hasi kosnang ku boso attende di boso tata. Nanga contestai abisa ta Abraham ta nostata. Ora? Jesus abisa nang si boso ta yunang di Abraham hasi obra nang di Abraham. No mira? Zien we dat? Jesus abolto eko completamente mande que men seta na oost, Jesus mande west completo. Dus Jezus heeft het helemaal omgedraaid. Ja, que men com outra palavra, o que Jesus está pensando na bota pretender dita di Abraham, Jezus zegt, je beweert dat je kinderen van Abraham bent. pero vos no está haciendo lo que Abraham hace. Maar je doet niet wat Abraham heeft Una gedaan. cuentita descendencia biológico de Het Abraham. maakt niet uit als je biologische afstammeling bent van Abraham. You got it twisted. Je hebt het helemaal verkeerd. Het assunto di hasi ekonan ku Abraham hasi. Het gaat erom om de dingen te doen die Abraham O heeft sea, a gedaan. palavra you de versículo aqui, Het woordje jij in deze vers de palavra griego uyos. komt van het Griekse woord oeios. Ja? Uyos nunca tiende a ver con descendencia biológico, que vengo banance de Abraham direct. Oeios heeft niks met biologische afstammeling te maken. Da foi a palavra eico, na espanhol, nós tinha a palavra hijos. Dat is ook afstam van het woord hijos in het A Spaans. palavra ei, etin que mendi eta significa ku gente ku bota yama botata, Dat betekent de persoon die je vader noemt. botin mesmo karakter kune. Je hebt hetzelfde karakter als die persoon. Ja? Tapos se Jesus abisa nang, Daarom zei Jezus, bos nang ta bisa bosanta judi Abraham, jullie zeggen beweren kinderen te zijn van Abraham, pero bewijs me. maar bewijs het. Bos nang, wara. Namito ine, bos. Welke dingen zijn ze aan het doen? Ja? Di kong paso nang tapata buscando Jesus pamata. Want ze probeerden Jezus te vermoorden. Kunota un acto di fe. Dat is geen daad van geloof. Ja? Y de facto, matamento, tem un mandamento kutabisa, lobo no mata. En in feite is er een gebod die zegt, gij zult niet doden. Que men fe ta conecta ku Dios su lei. Dus zijn geloof loopt samen met de wet van God. Ja? Ja? Bonopo bisa botin fe den Dios, Je kan niet zeggen dat je geloofd hebt in God, anto bonota cumpli ku Dios su lei. maar je voldoet niet aan de wetten van God. Anterior Jesus dijo en el versículo 44, Toen zei Jezus tegen hun in vers 44, palabra fuerte. krachtige woorden. Boso ta di boso tata e diablo. Hij zegt, de duivel is uw vader. O imaginabo Jesus wabo de mokara we mein tabisabu bota di botata e diablo. Kan je voorstellen als Jezus je vanochtend zou zeggen, je vader is de duivel? Ante tabise boso que cumpli ku e deseo nang di boso tata. En hij zegt, jullie willen voldoen aan de wensen van jullie vader. Pa sobra etabatum matador foi princípio. Want hij was een moordenaar vanaf het begin. Que men com outra palavra, em vez de manifestar o caráter de Abraham, Met andere woorden, in plaats van het karakter van Abraham te tonen, of miobisa o caráter de Cristo, of beter gezegd, het karakter van Christus, nang tabata identificando nang mes kunang tata e diablo.
identificeerden zij zich met de karakter van hun vader, de Passou duivel. matamento da seu caráter. Want moorden of vermoorden komt uit zijn karakter. Ja? Den Deus não tem matamento. In God is er geen doden. Jesus diz, minha bini padunanan kiko. Vida. Jezus zei, ik ben gekomen om leven te E geven. padunanan na abundância. En om het in overvloed te geven. Mas é ladrão também. Maar de dief komt Ja? Pa horta, mata e destruir. om te stelen, vermoorden en vernietigen. Ja? Dus com outra palavra, meu irmão estimado, Met andere woorden, broers en zusters. se você mantener o lugar de tal, Als je jouw plek in de kudde wilt behouden, lobo assim bom zal je goed doen de poner atenção na evangelho eterno. om goed te letten op de eeuwige evangelie. Deus também se den, God zegt daarin, teme Deus vrees God e dune glória en geef hem glorie, pa sombra e hora de seu juízo allega. want de uur van zijn oordeel is gekomen. Adorar es quatrachelo terra, la man e fuente nang di agua. Aanbid degene die hemel en aarde en de fonteinen van de water heeft geschapen. Nós não por rechazar o mensagem nang aqui We kunnen deze boodschappen niet weigeren e pensar que o que tu vai nós também manter nos lugar. en denken dat we onze plek zullen behouden. Dat gaat niet gebeuren. Celo no pasa. Deus, escuta, Luister goed. lo que tu tá unietão tá é voz de guardador. Wat de kudde bij elkaar zou houden is de stem Se van de nós herder. não tá claro para escutar voz de guardador, Als we niet klaar zijn om de stem van de herder te jamás e horen, nunca. zal het nooit. E não, é mestre bisabo me não conhecebo. Hij zal je zeggen, ik ken je niet. Passou bo tampouco não conhece. Want hij kent je ook niet. Ja? E evangelho eterno, meu irmão estimado. De eeuwige evangelie, broers en Escuta zusters. bom, que o irmão vai te bisa. Luister goed wat zuster Eu White zegt. prometo que me vai me tinko do nave sa. Voordat ik ga, moet ik je dit zeggen. Papiando die ene nang kuta bing. Als we het hebben over mensen die komen. Tene bom que kita wardo bisa. Luister goed wat er gezegd Ja? wordt. Great controversy. Het gaat over de grote, in het boek Grote Página Strijd. 383. Pagina 383. Den e capítulo 18 de Revelação. In hoofdstuk 18 van Openbaring E pueblo de Deus ta wardo yamar pa sali foi Babilônia. wordt het volk van God geroepen om uit Babylon te komen. De acordo com a escritura, Volgens de schriftlezingen hopi de Deus su pueblo mesterta den Babilônia. heel veel van het volk van God bevindt zich in Babylon. Se não importa llamando nan pa sali. Anders kan het niet zijn dat hij ze eruit roept. E den qua cuerpo nan religioso, escucha bom. En luister goed. Passou aqui na conta vira fofel. Den qua cuerpo nan religioso e gran parte de Cristo su seguidor nan por wardo anya. En waar kan de grootste gedeelte van het religieuze lichaam van Christus gevonden worden? Sem dúvida, da Igreja Adventista. Zonder twijfel in de Adventgemeente. Romanan, lage coisa aqui, sem. Broers en zusters, laat het zinken. Ja? Na onda nan por wardo anya, sem dúvida. Waar wordt de meerderheid, waar bevindt de meerderheid zich nu? Den e vários igrejas nan professando e verdade of e fé protestante. In verschillende kerken die de protestantse kerk geloof nu beleiden. Laga emes bisabo den qua. Ze zal zelf uitleggen waar. No obstante, escuridade espiritual e alineação for de Deus que existir, den igreja nan que constituir Babilônia. En niet eens hebben over de geestelijke duisternis en het weggaan van God dat bestaat in de kerk, waar Babylon ook uit bestaat. E gran culpa de Cristo. Het grote lichaam van Christus. Su verdadeiro seguidor nan. Zijn waarlijke volgers. Kiko nan kinanda? Verdadeiro seguidor nan. Zijn ware volgers. Ja? Ja?
ainda por wardoanya den e comunhão enan den Babilônia. wordt in de gemeente van Babylon gevonden. Laga nos pensa um tiki profundo ribeco. Laten we goed even diep nadenken Paso hierover. esita nang aki nang tadi hopi seriedad. Want deze afspraken en deze citaten zijn heel serieus. Si eta bisa ku e gran parte de Dios su pueblo ta den e fe protestant nang e fo. Als hij zegt dat het grote gedeelte van God zijn volgers buiten is in de protestantse kerk. E después eta bisa ku Cristo su seguidor nang verdadeiro, e gran parte En de hij Cristo zegt- seguidor nang verdadeiro ta e denang Dat de grootste gedeelte van de ware volgers van Christus daar buiten zijn. quanto ting aqui dentro. ore. Hoeveel zijn er dan hier binnen? Ja? Quanto ting pa den? Hoeveel zijn er binnen? Pase gran parte, Want de meerderheid is buiten. escucha woord. Luister nu. Te sei tene nang Jesus abisa nang lobing voor die oriente, voor die occidente, voor die noord, voor die zuid. Dat zijn de Nang mensen. lobing pasinta na mesa unto ku Abraham, Isaac e Jacob. Dat zijn de mensen die de Bijbel zegt, die zullen komen uit het westen, oosten, zuiden, noorden. Ja. En aan tafel zitten met Abraham, Isaac en Jacob. E sierva di Senhor tabisa, De dienares van God zegt, ku ora ku e mensaje die e loud cry zona. wanneer de boodschap van de luide kreet verkondigd wordt, Hopi di e hende nang elo accepta e mensaje e bing. velen zullen het accepteren en binnenkomen. Mientras ku hopi lo kutaden lo sali pa Terwijl fo. velen die binnen zijn, naar buiten zullen gaan. In nang lugar lo wordu yena door die e hende nang kabing. En hun plek wordt ingenomen door de mensen die binnen zijn gekomen. Romans die mij pregunta ta, Broers en zusters, de vraag is, bota die e fe di Abraham? heb jij het geloof van Abraham? E obediência que bota demonstrar para meio de fé. Gehoorzaamheid die je toont door middel van geloof. Então obediência completo of parcial? Is het een complete gehoorzaam of is het gedeeltelijk? Romans me também lagabo inanan ku Broers en soep zusters. na boca, Ik laat het precies hier. ja? Nós temos stop, We moeten stoppen. pero queremos outro biaco me bring. Maar volgende keer als ik kom, Nós trabalhamos em detalhes, ribe e condicionam of minha obisa e deber nang ku Deus align out de mensagem nang aqui. gaan we dieper in de details over hetgene wat God van ons vergt in deze Ku boodschappen. hopi bia nang ta wardu considerar como maneira cosco nang nota importante, Dingen die vaak beschouwd worden als onbelangrijk. pero kuta parte de adoração que Deus ta llama nos naje. Maar dat een gedeelte is van de aanbidding waar God ons naartoe roept. Que Deus bendicionado a tarde grandemente. Mogen God je rijkelijk zegenen. E miro mangstima, En mijn geliefde broers en zusters, stay tuned. blijf, er komt nog meer. We'll be right back. We komen zo terug. Helaas moet onze vertaalster vertrekken, maar ze moet in Zwolle gaan vertalen. Dus ik ga verder om de dienst af te ronden vanwege de tijd ook. We gaan onze slotlied zingen en wij kunnen alleen maar amen zeggen. Amen. God is goed. Nós também canta 625 para clausurar. Wij zingen 625 om te eindigen. Wij zullen opstaan. Één couplet zingen wij, vanwege de tijd. Laten we zingen en God danken voor zijn machtige, krachtige boodschap.
te lang al uitgelopen. We gaan dus afronden. We willen God danken nogmaals. En we zullen met gebed afsluiten met moeder Mariana. Láganos reza. Querido Dios y Señor, danki pa bu amor que bota mostra-nos que tu bai. E que o Senhor bota busca para alcançar-nos de tua forma, de tua maneira. Senhor, nós estamos vivendo de tempo, caminha com pronto. O juízo de vivo não lo inicia. E é momento, Senhor. É momento que o nosso caso não lo bindilante. Pero, Senhor, agora aqui, nós por fazer a preparação necessária. Ajuda-nos, oh Senhor, para fazer aqui. E permitir que o Espírito Santo e por mover em nosso coração com poder diariamente. E assim, ó Senhor, cambia nosso coração e põe-nos, Senhor, mais e mais em harmonia cubo cada dia de novo. Ora que o Senhor nos nombre não bem dilante. Que nos registro por um registro, Senhor. Que nos por responsabilizar-nos mesmo e nos por visar assim, de uma maneira digna, e que o Senhor, ora que nós vamos mirar, nos cobrir com Cristo justiça, em harmonia com o matstaf de mim de caráter que está lei, e que o Senhor vai pronunciar-nos digno de vida eterna. Amen. Danke por costar aqui, danke por serviço aqui, permitir, Senhor, que cada de nós por baixo aqui, que o Senhor é motivação, para nós por seguir puxa, para nós por seguir prime, te hora que nós vira homem e mulher não madurada em Cristo. Nossa peditura é costa aqui de nome de Cristo Jesus. Amen. Amen. Wij zullen blijven staan en we zingen ons uitgeleide lied. De diaconie zal ons naar buiten leiden. Blijf even staan, ze begeleidt ons naar buiten. En we zien u volgende week Sabbat weer met Gods wil. En blijf in afwachting voor dus de volgende van onze broeder. God zegen u en wel thuis.